je meedoen willen aan de Frieske taart van Praat met Friesk? Nou, ik wil het wel even proberen, ja. Je wilt wel een proberen, nou dat is hartstikke mooi. Nou Henk, zullen we maar beginnen? We beginnen maar. Ben je er klaar voor? Nou, zo wel even. Ik denk het wel. Oké. Ik hoop het. Ja. Nou, ik ga hier een heel mooi Fries woord op papier staan. Dat is het woordje jeld. En de vraag aan Jannie, en Jannie, ik weet wat dat is. Jeld. Nou, ik weet dat het echt een naam is, een Friese naam. Het is echt een naam, hè? Ja, Jeld. Jeld is ook een Friese naam, maar Jeld. Nee, ik weet het net. Het Zoals had wat die met ark te Jeldij? maken zien. Oh, maar ark. Nee, dat weet ik niet. Nee? Als je nou in de tuin staat hè, en je bent de tuin aan het omdoen, Ja. dan ga je de skeppen beet en Ja. dan aan de boveneinde zit zijn dwarshoutje. Oh, dat had ik nooit weten. En dat is die Jeld. En dat is de Dat is die Jeld. Jeld. Nou, vanaf nou, ik zal het nooit weer Dat is- vergeten.